Haar telde gewoon elke minuut. Dus in die zin was het heel fijn dat de UMCG in de buurt zat. Dit is het verhaal van Bjorn Graafstra. Doet zijn dochterke nog maar 4 dagen oud weer, moest ze acuut opereerd worden in het centrum van het UMCG. Pennetje voor hersenactiviteit, de handen zitten vol met infusen, zowel als medicatie als bloeddrukmeting via het infuus. En die tijd waarom tinken, docht een soort maar de jonge huid. Emotie. Het is toch je kind. En helemaal de onzekerheden die je op zo'n moment hebt van ja, er moet geopereerd, wat is er aan de hand? Ja, er zijn zoveel onzekerheden op dat moment. Goed zo! En zodoende, omdat UMCG er ook bij zat, hebben we haar hier vandaag ook zo fijn nog rondlopen. Het had echt haar libben redden. Ja. Als de gespecialiseerde hertzorg van het UMCG verdwijnt, voorziet de zorgautoriteit grote problemen. Dat team dat ook voor hartzorg zorgt, als je dat verplaatst, dan is er onvoldoende kennis en ervaring om alles te kunnen doen wat nodig is bij acute zorg voor kinderen. En daarvan zegt de NZA, dat is echt risicovol. Dat moet je niet zomaar doen. We weten ook dat het NZA-rapport is belangrijk. En dat is op verzoek van de minister gemaakt. Wat we nog niet helemaal precies weten is wat hij ermee gaat doen. Dus daar hou ik een klein beetje een slag om de arm. De verwachting is dat het een belangrijke rol gaat spelen. En dan ziet het er voor Groningen en het noorden echt goed uit. Maar het is per slot van rekening wel zijn besluit. En hij laat zich niet in de kaart kijken op dit moment. Ik hoop dat hij er in ieder geval naar gaat kijken. Of er misschien andere mogelijkheden zijn dan wat nu op tafel ligt. En ja, je hebt toch een bepaalde band met UMCG, omdat je daar hebt gelopen. Je weet hoe de zorg daar was. En onze ervaring heel goed. Dus je vertrouwde gevoel zit toch bij het ziekenhuis waar je bij bent geholpen, zeg maar. Hoe gaat het nou, mooi Leanne? Ja, heel goed. Het is een blij, gezond kind. En ja, aan haar zie je eigenlijk niks wat ze allemaal heeft meegemaakt, gelukkig. Dus in die zin ja, zijn we wel trots op haar dat ze het zo goed doet.